Met deze goal zorgde Jeroen Cox voor euforie op het eiland Sint Maarten. De nationale voetbalploeg won zo met 1-2 van de Amerikaanse Maagdeneilanden in de Nations League. Op het eerste oog lijkt het een alledaags voetbalverhaal. Messi, Mbappé of Ronaldo hebben immers hun land zo vaak een internationale overwinning geschonken. In tegenstelling tot deze royaal betaalde profs is Jeroen Cox een amateurvoetballer bij tweede klasse VV Maastricht-West en daar ook vaak niet eens basisspeler. Toch neemt niemand hem deze ervaring meer af. We moesten winnen om door te gaan en die 1-1 viel, ja, teleurstelling, trainer op zijn knieën. Ja, het was vreselijk eigenlijk. En ja, nog een paar minuten om het recht te zetten en om die goal dan te maken, ja, dat is geweldig. Naar de dugout gerend en ja, ik zie dan iedereen juichen, springen, janken. Ja, het is prachtig, het is mooi. Waar komen die emoties dan vandaan? Is dat omdat Sint Maarten nooit veel bereikt heeft op het voetbalgebied? Ja, ik denk het wel. Ja, zij proberen dat nu op te pakken en ja, naar het volgende level te schoppen. Daar doen ze een uiterst stinkende best voor. En ja, als het dan lukt na zoveel jaar, dat is prachtig. En dan kom je terug bij Maastricht-West. Kom je dan weer terug op aarde? Ja, klopt. Ook om de jongens weer te zien, hartstikke leuk. Ze hebben het ook gevolgd toen ik daar zat. En ja, allemaal grappig om de jongens weer te zien. En ja, ze moesten erom lachen, ze vonden het echt prachtig. Sommigen hebben ook ingezet op de wedstrijden natuurlijk, van extra support. Maar ja, het is mooi om ze weer te zien natuurlijk. Ja. Omdat Jeroen opeens aan het serieuze werk geroken heeft, realiseert hij zich dat er nu ook wat anders van hem gevraagd wordt als hij voor Sint Maarten actief wil blijven. Ik moet wel wat fitter worden natuurlijk, want ik merkte conditioneel dat ik daar wat achter lag. Ik ben een half jaar naar Brazilië gegaan, ik heb wat ongezond geleefd. Gestopt met voetbal, kom terug. Het is moeilijk om het op te pakken en toch kan er wat blessures, dus ik moet wel veel blijven trainen natuurlijk. Meer dan ik nu doe. Dus ja, ik moet gewoon zorgen dat ik op niveau blijf en dan kan ik wel aansluiten, hopelijk.